Goedenavond, fijn dat u kijkt. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag, zondag 19 december. Wat een van de drukste koopzondagen van het jaar had moeten zijn, ziet er nu zo uit. De straten van Terneuzen zijn verlaten, want sinds vanochtend is Nederland weer in lockdown. Detailhandelaren en horecazaken hebben hun deuren moeten sluiten en dat hakt erin. Heel raar, het is net een spookstad. Het is wel sowieso saai. Ja, je moet het gewoon een beetje met je gezinnetje doen en je loopt een rondje en ja, dat is je beweging, zeg maar. Ik vind het triest en ik vind het zonde voor de horeca en voor de winkeliers en voor alle mensen sowieso, maar gewoon voor hun toch deze dagen zonde. Maar ook al is het zwaar voor de ondernemers, ook dit komen ze weer te boven, zegt Erik van Merrienboer, voorzitter van Veiligheidsregio Zeeland. Ja, ondernemers, dat zeg het al, dat zijn mensen die heel veel veerkracht laten zien. Dus ik ben ervan overtuigd dat dat ook in dit geval gaat lukken. Ja, het is heel snel schakelen en tegelijkertijd denk ik dat het ook elkaar opzoeken is, omzien naar elkaar. Ja, en dat op die manier de kersttijd toch ook nog iets van troost en gezamenlijkheid kan bieden. Hè. Maar het is voor veel mensen denk ik voor de kerst een hard gelach. De lockdown die gisteren is aangekondigd duurt tot 14 januari. Tot die tijd mogen alleen essentiële winkels open. Iedereen kent het wel. Kalkaanslag op de kraan, de waterkoker, in een pan of in de wasmachine. Het heeft te maken met de hardheid van het water. Hoe harder het water, hoe meer kalk erin zit. En dat is ook een zorg voor drinkwaterbedrijf Evides, dat verantwoordelijk is voor al het drinkwater in Zeeland. Zij beloofde in 2018 dat heel de provincie binnen 2 jaar zacht water zou hebben. Maar dat is nog niet gelukt. Het gaat dan vooral om het drinkwater op Schouwen-Duiveland. Dat is erg hard. Zij krijgen water uit het Haringvliet en dat wordt hier in de duinen bij Burghaamstede opgevangen. En daar komt er ook extra kalk in het water. Er is net een proef afgerond om dat water zachter te maken. Met een waterontharder. We staan hier bij een proefopstelling waarbij we onderzoek hebben gedaan naar hoe wij zachte water kunnen produceren. In deze kolom voegen wij korreltjes toe waar zich de kalk aan gaat hechten. En vervolgens gaat het zachtere water via deze kolom richting consumenten. Een proefopstelling dus. Maar wat betekent dat precies? Het goede nieuws is dat we inderdaad zachte water kunnen gaan leveren op Schouwen-Duiveland. Maar daarvoor moeten we natuurlijk nog wel het ontwerp van de installatie, zoals die definitief geplaatst wordt, dat moeten we nog doen. En vervolgens de aanbesteding en de realisatie. Het duurt nog wel even voordat we overal even hard, of beter gezegd, even zacht water zullen hebben. Ons streven is zeker dat we in 2024 zachter water kunnen leveren aan de consument. 2024 dus. Staat bij deze genoteerd. Kijk, ik zie hem. Daar, met de ezel. Een bijbelwandeling voor kinderen met prenten uit de prentenbijbel en het kerstverhaal via QR-codes. In Nieuwvliet en Oostburg kan je wandelen. Aangezien er verder niet zo heel veel kan op het moment qua kerstviering en zo, leek het ons leuk om toch het kerstverhaal op deze manier met hun mee te maken. Ja, de bedoeling van deze tocht, de Bijbelwandeling, is dat eigenlijk jongeren, maar ook ouderen op deze actieve manier kennis maken met het kerstverhaal. Bij de kinderen die de wandeling vandaag liepen, viel de tocht in de smaak. Leuk, heel leuk. Omdat we alle plaatsen moeten zoeken. Hij is nog een klein beetje klein, maar we hebben nog een dochtertje van 3. En die loopt zelf te scannen, dus dat deed ik vroeger niet toen ik 3 was. Binnenkort zijn de prenten ook in Goes en Kruiningen te zien. Ze blijven nog tot het eind van het jaar hangen. Wegwezen! De harde lockdown betekent ook slecht nieuws voor de amateursport, waaronder korfbal. Het zeilseizoen is van november tot maart en de competitie ligt nu stil. Swift uit Middelburg trainde gisteren voor het laatst. En trainer Dennis Plantinga denkt dat het zeilseizoen voorbij is. Gaat hij nog ergens door, denk je? Nou, de Korfbalbond hoopt van wel. Dat snap ik ook. Maar als je kijkt naar alle cijfers en als je daar rationeel naar kijkt, dan verwacht ik zelf dat dat eigenlijk niet gaat gebeuren. En dat gevoel had hij eigenlijk al voor de eerste competitiewedstrijd in de zaal. Dan ga je wel met heel veel enthousiasme die wedstrijd in, omdat we het toch allemaal heel leuk vinden om in de zaal te spelen. Maar toch met een ander gevoel. Het gevoel van kunnen we die competitie wel uitspelen. En daar gelooft Plantinga dus niet meer in. Net als vorig jaar dus een zaalseizoen dat niet doorgaat en dat heeft gevolgen voor de club. Dat betekent dat je elkaar een stuk minder ziet. Dat is jammer, want dat is toch waarom we het ook met elkaar doen. Om met elkaar te ontwikkelen, met elkaar dingen te doen.
Ja, je merkt wel dat dat een stuk minder is en dat jammer is. En voor sporters misschien ook wel blessuregevoeligheid. Ja, ik denk dat dat in zijn algemeenheid voor heel veel sporters wel geldt. Zeker voor ons ook als je kijkt het niveau waarop we spelen. Daar heb je gewoon die trainingen wel voor nodig. Dus ja, dan is het gewoon niet verstandig om op dit moment die wedstrijden ook te spelen. Nu maakt de overgangsklasser even een pas op de plaats. Swift hoopt weer te kunnen spelen als de veldcompetitie begint in het voorjaar. Het was vandaag weer een grijze, grauwe dag met in de ochtend mist en ook motregen. In de loop van de middag kwam er een matige noordwestenwind te staan en werd de bewolking wat dunner en werd bovendien de mist en motregen verdreven naar België. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt. De wind is zwak tot matig uit het noorden en de temperatuur komt te liggen rond 5 à 6 graden. Morgen starten we ook met veel bewolking, maar in de loop van de dag komt er een noordoostenwind te staan en daarmee kunnen dan in de loop van de middag enkele opklaringen Zeeland gaan bereiken. Waarschijnlijk zal de zon dan niet overal te zien zijn, maar hij komt dan wel waarschijnlijk op Schouwen-Duiveland en Walcheren af en toe tevoorschijn. Zodra die opklaringen er zijn, wordt het in de avond en nacht naar dinsdag flink koud en gaat het op sommige plaatsen licht vriezen. En ook de dagen daarna zullen kouder gaan verlopen. Overdag ligt de temperatuur nog maar net boven nul met maxima rond 1 of 2 graden. En in de nachten koelt het af naar -2 tot -5 graden. We moeten dan in de nacht en ochtenden ook rekening houden met een paar mistbanken. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Normaal ziet u op zondagavond ook nog Omroep Zeeland Sport. Maar ja, daar is een pauze in gelast omdat door corona nauwelijks sportwedstrijden zijn. Wel andere programma's daarom vandaag bij Omroep Zeeland. Trots op Zeeland en ook Regionet. Geniet nog even van uw weekend en wat mij betreft heel graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.